Tuskenwenten, keerwenningen en sociale hierwenningen. Op het oude kassencomplex van Mollema in Dokkum leidt het plan Noorderstek om sociale hierwenten en betaalbare wenningen te bouwen. Op 4 oktober moet de Rie besluiten als het teruggaat, maar net alle omwenners binnen bliert mij het plan. Wij hebben sinds wij ze inkennen mededienen met een aantal inwoners van Aalsum. Omdat wij zorgen met het feit dat de noordelijke ontsluiting in de oergang naar het landelijk gebied net voldoende aandacht krijgt. Tot bij die baalheid die het ministerie tot aan de sleet, daar wordt dat. We hebben na de eerste inspraakronde bij wij hebben we wel een antwoord gekregen op die inspraak. En vervolgens op basis van de zienswijze hebben we wel een ontvangstbevestiging gekregen, maar daarna hebben we helemaal niks meer van de gemeente gehad. Maar, nevens wethouder Bert Koonstra, had de gemeente Noord-East-Friesland op alle zienswijzen reageren. Ik weet in ieder geval van mensen mij goed informeren. Er zijn informatiebijeenkomsten geweest. De zienswijze is een legitieme manier. Meestal mij de reacties op Jan. En die reactie wil je een reactienota we die in ieder geval bespreken. Net ziensteende dat het besluit begin oktober nam wordt, wat er vriendweek al in de kranten adverteren met de nieuwe wenten. Ik lees inderdaad ook in de Admiraliteitskrant en juist het bericht op RTV NOF. Wie ik eigenlijk heel verrast dat de wethouder zich zo op die manier uitlet. En waarbij de indruk wekt dat alles al in kan en kruiken is. De private ontwikkelaar die had op eigen man en boer had in ieder geval een advertentie bij de Admiraliteitsdagenkrantje had hij dat erin zetten. Dat is ook op hun eigen verantwoording natuurlijk. Maar ja, ik snap wel van hen dat het voor de beeldvorming net handig is. Dat je het eerst door de Rie heeft besluiten Jan en dat is pas op 4 oktober. Tonsdje kan Ruud Slijpen voor de laatste keer zijn verhaal doen. Hij verwacht het geen reactie meer van de gemeente op zijn zienswijze. Ik ga juist zelf via IBABS de rietstukken pensioen. Dus ja, dat hoeft wat mij betreft niet meer, maar het zou wel heel netjes wezen dat het college dat alsnog doet. Want hun coalitieprogramma had de titel Verbonden met de Mierskip. Nou, ik vind dat in ieder geval onvoldoende.